dit de baan of is dat de baan? Wat zeg je? Jongen, jij wil niet weten hoeveel knieactie ik nog heb. Er zit wel knieactie in, maar dan moet ook de ambulance komen. Goed hè? Zit jij erbij? Ligt mij die op de draagmerrie? Allemaal waar je aan. Goed, Johanna.
Goedemorgen. Dit is nummer 1, ook de eerste van het nieuwe jaar. We beginnen het keuringseizoen weer met goede moed en we hebben gelukkig ook heerlijk weer erbij. Het is een beetje fris, maar dat kunnen we tegen. Kun je je op kleden. We hebben nummer 1 gekeurd. Nummer 1 heeft een edel hoofd, een lange hals die voldoende verticaal gesteld is, ietsje stijl in zijn schouder. Hij zou in de rugpartij wat sterker mogen zijn. Het kruisje zou iets meer lengte kunnen hebben. Het veulen heeft droog hard beenwerk, is ietsje sabelbenig en heeft daarbij wel hele kleine hoefjes. De stap zou ruimer mogen zijn, ook wat makkelijker door zijn lijf mogen stappen. In draf dan maakt hij wel wat ruimte. Hij zou van achteren iets meer onder mogen treden. Maar vanwege beenwerk en de stap krijgt hij een 3e premie. So number 1 has a 3rd premie. The racial type is good. He has a noble head, a long neck is a little bit horizontal. Good conformation. The back could a little bit stronger. The croup is a little bit short. The hoofs are a little bit small, and the walk could a little bit more roomy. Also, overall, we give a 3rd premie him.
Nummer 2. Daar hebben we iets langer werk mee, want het is een veulen van een jonge hengst. Dus die moet even gelineair schoord worden. Nummer 2 heeft een voldoende edel hoofd. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals is verticaal, heeft ietsje onderhals. Schouder ligt er goed in. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, maar is nog wat sabelbenig. En ook de hoeven mogen wat meer verzen hebben. Hij is erg plat op zijn hoeven. De stap zou wat meer takt mogen hebben, ook wat meer ruimte. In draf is het veulentje opwaarts, goed achterbeentje gebruik en goed zweefmoment. Maar vanwege zijn beenwerk en de stap krijgt hij een 3e premie vandaag. Number 2, the head is noble enough, the neck is vertical and long enough, the back could a little bit stronger, the croup also is long enough but a little bit sloping, the hooves are could a little bit more quality in the legs, the walk was roomy enough, was not roomy and regular, and the trot was uphill and had a good suspension. So overall, because the legs and the walk, a 3rd premie.
was helemaal. Jongen, wat wegkeer. Pa. Eindelijk, daar was hij dan, de zon. Nummer 3. Een veulen wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, die wel iets diep uit de borst komt. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar erg hellend. Heeft een lang voorbeen, ook hoogbenig veulen, modern veulen. Ietsje sabelbenig, is er nogal wat toontredend voor. De stap is voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam. In draf dan is hij opwaarts, heeft hij ook een voldoende goed achterbeengebruik. Hij zou het voorbeen iets verder uit mogen leggen. Maar al met al geven we hem een tweede premie. Gefeliciteerd. Number 3, the head could a little bit nobler. The neck is long enough, a little bit horizontal, good shoulder, the upper line is strong, the croup is long but sloping, the quality of the legs is a little bit sickle-hocked and toning in,
The walk is roomy enough and good to the body, and trot is uphill, good hind leg using, but the front legs need more roomy. So overall, we give him a second premium.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 6. Paard wat ietsje edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wel een ietsje lang hoofd. De nek zou iets meer lengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Ook verticaal. Heeft daarbij een lichte onderhals. Paard heeft een sterke bovenlijn. De lendenpartij is wat strak en dat zie je ook wat terug in beweging. Heeft een lang, iets hellend kruis. Het achterbeen is voldoende van kwaliteit, maar wat sabelbenig. In stap zouden we wat meer ruimte en ook iets meer tact willen zien. In draf is het paard, in de voorhand heeft hij wel ruimte in zijn voorbeen. Maar het achterbeen zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Al met al, we nemen dit paard vandaag op in het stamboek. Number 6 is taken in the stud book without a premie. Opname, 4 jaar en ouder. 2 merries terug, 2 premiewaardige merries. Ik begin met nummer 5. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Ietsje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. Heeft een lange hals die goed gesteld is. Een schouder die voldoende van lengte is, ook goed van ligging is. In de bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker kunnen zijn. Het paard heeft een lang kruis. Wat licht hellend is. Het voorbeen is voldoende van lengte. Ook het achterbeen is voldoende van kwaliteit. Het paard is licht sabelbenig, maar dat is niet ernstig. Het paard heeft een ruime stap, goed door zijn lijf, heel ruim stappend. In draf is hij voldoende opwaarts, zou het achterbeen misschien iets meer onder het lichaam mogen worden geplaatst. Maar al met al, vanwege ook een hele goede stap, wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 4. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een voldoende lange hals, een lichte hoofd-halsverbinding, ietsje stijl in zijn schouder. Een sterke bovenlijn, ook een kruis wat voldoende van lengte is en ook goed van ligging is. Het paard heeft ook een ruime stap die voldoende door het lichaam wordt gestapt.
In draf is hij voldoende opwaarts, heeft ook een goed achterbeen gebruikt. Het paard wordt ook opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Of these horses all two taken in the stud book Star with the second premie.
Uitslag van de... Uitslag. Hallo, hallo, hallo. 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 Volgens mij heb ik geen geluid meer. Nou, goed, dan doe ik het zo. Paard nummer 8 is voldoende edel in het hoofd. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Heeft een goede schouderligging, een sterke bovenlijn, misschien ietsje strak op de lendenpartij. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is ook iets hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen, heeft wat een lange schenkel achter. Dat zie je ook wat terug in de beweging. In stap zou hij ruimer moeten stappen en ook wat meer met tact mogen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij wel veel buiging in het achterbeen, maar het achterbeen zou iets meer naar voren mogen brengen. En hij zou het voorbeen meer moeten uitleggen. Vanwege de stap en kwalitatief ook iets betere draf wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Results on number 8 is taken in the stud book. The walk has to be better. De microfoon die doet het weer, zal ik nummer 8 nog even toelichten. Nummer 8 had een voldoende hemelhoofd, ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is, een wat stijl is het schouder, wat lengte. Overlijn was wat strak, vooral op de linkerpartij. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat voldoende hard en droog in de benen was. De stap zou ruimer moeten zijn en ook wat meer tact mogen hebben. In de draf heeft hij veel buiging in het achterbeen. En het achterbeen zou meer naar voren moeten worden gezet. En ook het voorbeen zou meer moeten worden uitgelegd. Vanwege de stap en draf zou je ook iets meer kunnen doen. Wat is opgenomen in de stamboek vandaag.
Nummer wat ruzie met de microfoon, maar hij doet het weer. Nummer 9, een paard met een edelhoofd. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een voldoende lange hals die ook verticaal gesteld is. Een schuinschouder. De rug is voldoende sterk. Hij zou op lendenpartij aansluiten in kruis lenden. Dan zou hij sterker mogen zijn voor een jonge merrie. Het paard heeft ook een voldoende lang kruis dat wat hellend is. Zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Heeft een wat sabelbenig achterbeen. Ook de standen van het beenwerk zou iets correcter mogen zijn. In stap zou je wat meer kracht mogen hebben. De ruimte is er wel, maar hij zou meer kracht mogen hebben in die stap. In draf, dan is hij voldoende opwaarts. Heeft hij een goed voorbeengebruik, maar het achterbeen moet meer onder het lichaam. Al met al wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Nou, dat komt nog. The results of number 9 is taken in the stud book without a premium.
Fantastisch. Wat zou die oren meten? Terug. En los. Goed zo, Rijn. Hola. Volgt hier de uitslag van nummer 11. Paard wat een voldoende edelhoofd heeft. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte. Heeft een schouder wat schuin is. Voldoende van lengte ook. In de rug zou hem wat sterker willen zien. Ook kruis-lende aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het paard heeft een voldoende lang kruis wat ietsje hellend is. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. En ook iets meer kwaliteit in het achterbeen. De stap is voldoende van lengte, maar zou iets meer tact mogen hebben. In draf heeft hij, zou hij ook iets meer ruimte mogen maken. Het voorbeen ook iets meer weg mogen zetten en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Al met al wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 11, we taken her in the stud book today, without a premie.
Hij doet het. Nummer 12. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een horizontale hals, heeft een schouder wat schuin is, de bovenlijn is voldoende sterk, kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben en zou ook iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar zou ook iets meer tact mogen hebben. In draf mag het paard wat opwaarts draven en het achterbeen iets meer onder het lichaam plaatsen. Het paard wordt vandaag vanwege kwaliteit beenwerk opgenomen in het stamboek. Number 12 is taken in the stud book without a premie.
Als je zo, ja. Heel goed.
Goed zo. Super, klaar.
begin met nummer 15. Een paard wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Ook een goede schouderligging. Sterke bovenlijn. Het kruisje is wat kort en wat hellend. Zou ook iets meer lengte in zijn voorbeen mogen hebben. Paard wat voldoende ruim stapt, ook taktmatig stapt. In draf zou je wat opwaartser mogen zijn en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam worden geplaatst. Paard krijgt vandaag, wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 16, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben, is ietsje zwaar in die hals. Komt ook wat diep uit de borst. Paard heeft een lang doorlopend schoft. Zou in de lendenpartij wat sterker mogen zijn. Kruis is lang en ietsje hellend. Paard heeft ook een lang voorbeen, is ietsje hal in het voorbeen. Paard zou in stap wat taktmatiger mogen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een voldoende goed achterbeengebruik. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 13. Paard met een voldoende edelhoofd, zou ietsje meer nek kunnen hebben. Heeft een lange hals die ook iets dieper uit de borst komt. Een sterke bovenlijn, goed aangesloten. Kruis is voldoende van lengte. Paard heeft een voldoende lang voorbeen, is iets week gekoot. In stap is hij ruim. Af en toe heeft hij wel eens een taktfoutje. Maar over het algemeen stapt hij taktmatig. In draf is hij opwaarts, heeft hij een goed voorbeengebruik, zet het achterbeen er goed onder. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. So now the results of this group, number 15 and number 16 taken in the stud book with the third premie. Number 13 is taken in the stud book with star with a second premie.
Volgt hier de uitslag van nummer 20. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Hij heeft een hals die voldoende van lengte is. Maar die komt wat diep uit de borst. En heeft daarbij ook een onderhals. Schouder is wat steil. Heeft een sterke bovenlijn. Ook goed aangesloten kruislendenpartij. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Kwaliteit beenwerk is voldoende hard. Hij is hard en droog in de benen. De stap van dit paard zou meer ruimte kunnen hebben en ook meer tact moeten hebben. Hij stapt kort lang. In draf is de paard voldoende opwaarts. Heeft hij ook een voldoende achterbeengebruik, maar het zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst en hij zou wat meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. The results of number 20 is taken in the stud book because the walk is not regular. Nou, hier het. Hallo, hallo. Hallo. Krijg je er niks meer in? Nee, de knopje staat uit. Oh. Nee, dit. Ja, maar het staat nu aan. Maar ik krijg geen verbinding of zo. Weer verbinding. Nummer 14, een paard met veel ras, een edel hoofd. Ook een lichte hoofd-halsverbinding, een lange hals, goede schouderligging. Ook een voldoende sterke bovenlijn, kruislendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn. Heeft een kruis wat goed van ligging is, paard wat heel goed stapt, ruim stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft ook een voldoende achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Number 14 is taken in the stud book with Star with a second premie.
Goed zo. Net de hut en losjes. Oh.
Stamboekmerries voor graadverhoging. Dit zijn de 5 die wij premiewaardig achten. Ik begin met nummer 22. Een paard met veel ras, een edel hoofd, veel behang, een hals die voldoende lang is. Schouder is een beetje steil. Hij zou voor een jong paard toch wel sterker in de rug mogen zijn. Kruis-lende aansluiting zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis zou ook ietsje meer lengte mogen hebben. Paard wat in stap wat taktmatiger zou mogen stappen. In draf was hij voldoende opwaarts. Had hij ook een voldoende achterbeengebruik. Vandaar ook de derde premie. Nummer 25, een paard wat grootramig is, heeft een voldoende edel hoofd, zou iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is wat zwaar en komt ook wat diep uit de borst. Heeft een lang schouder, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Het paard zou ietsje harder in zijn benenwerk mogen zijn, is verder wel correct. Mijn boek. Boekje werkt niet helemaal mee, maar goed. In stap was hij voldoende ruim. Zou hij iets meer door zijn lijf mogen stappen, iets meer souplesse mogen hebben. En dat had hij in draf ook. Het achterbeen zou iets meer onder de massa mogen komen. Paard krijgt ook vandaag een derde premie. Nummer 24, ook een paard met veel ras, zou ietsje meer nek kunnen hebben. Heeft een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Paard wat kwalitatief in de benen sterker zou mogen zijn, is erg week gekoot en sabelbenig. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf is hij voldoende opwaarts. Zou het achterbeen komt ook voldoende onder de massa. Maar vanwege kwaliteit beenwerk krijgt het paard vandaag ook een derde premie. Nummer 23, een paard ook met veel ras. Voldoende edel hoofd, ook een hals die verticaal gesteld is, schouder is ietsje steil, wel voldoende lang. Het schoft op mooi door in de rug, zou de lendenpartij wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard heeft goede benen, is hard in de benen, ook goede beenstanden. Paard wat hier aan de hand vandaag wat moeizaam stapte, zou iets ruimer moeten stappen, ook meer wat met wat meer tact. In draf dan zou het achterbeen aan de hand ook meer onder het lichaam mogen komen, ook meer gedragen mogen zijn. Maar het paard heeft een test gelopen, heeft daarbij 2 zevens in de test gehaald. We hebben de testcijfers overgehaald en het paard wordt vandaag ster met een tweede premie. Nummer 26, ook een grootramig paard, voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, een voldoende lang kruis, ook goed van ligging. Paard staat af en toe wat voor door de knieën, is wat bokbenig noem je dat. En heeft een goede hoek in het achterbeen. Paard wat ruim en krachtig stapt, ook met veel ruimte. De draf was voldoende opwaarts, ook een voldoende achterbeengebruik, ook voldoende buiging daarin. Paard wordt vandaag ook ster met een tweede premie. So the results from this group, number 26 and 23 are star. 23 is star because he had a good IBOB test.
number 24, 25 and 22 are third premise.
Nummer 27. Een ex-man. Paard met een voldoende edelhoofd. Paard met een voldoende edelhoofd heeft, zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Verticale hals, schouder die er schuin in ligt, ook voldoende van lengte. Bovenlijntje zal misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard wat goede kwaliteit van benen heeft, is droog en hard in de beenwerk. Zou misschien ietsje meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is hij ruim en stapt hij fijn door het lichaam. In draf is hij iets neerwaarts, heeft hij wel een goed achterbeen en veel buiging. Dus vandaar dat we hem ook ster maken met een tweede premie. Number 27 is a star with a second premie. It's in gelding.
Harmoniaal probleempje. Harmoniaal probleempje. Even mooi aanvoelen. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Nummer 33. Een hengst met veel ras, ietsje zwaar in die hoofd-halsverbinding. Een sterke bovenlijn, een voldoende lang kruis. Een droog, keihard droog beenwerk. Goed van standen. Een paard wat druk was, in stap was hij wat lastig te beoordelen, maar op de momenten dat we hem zagen stappen, was hij voldoende ruim en sloot hij goed aan. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij een goed voorbeengebruik. Ook heel veel buiging in het achterbeen. Je zou hem misschien graag iets meer willen gaan zien zitten, maar er is altijd wat. Dit paard wordt vandaag Veulenboek Ster. Gefeliciteerd. Number 33 is een Star Stallion.
Nummer 30, een paard met een edelhoofd, een lange verticale hals, goede schouderligging, schuin. Is een voldoende sterke bovenlijn, ook het kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. Het paard is hard en droog in het beenwerk. Is daarin wel een beetje sabelbenig en het zou in de stand van het voorbeen iets correcter mogen zijn. De stap van het paard is erg opgewonden, lastig te beoordelen. Maar wat wij hebben gezien, zou je meer ruimte moeten maken en ook iets meer tact daarin kunnen hebben. In draf dan is hij in het voorbeen is hij ruim genoeg, maar het achterbeen zou meer onder de massa mogen komen. Is ook wat hoger in het ritme daarin. Vandaar, vanwege de stap, standbeenwerk en de draf, wordt het paard vandaag geen ster. Number 30, no star today.
Nummer 32 was wat klein gemeten. Paard van 1,72. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Ook een beetje onderhals. Heeft een sterke bovenlijn. Ook een lang kruis wat ietsje hellend is. Paard heeft ook een lang voorbeen. Ook een correct gesteld achterbeen. Maar het voorbeen zou wat correcter in zijn standen mogen zijn. De stap is vooral in het voorbeen wat ongelijk. Zou ook daar iets meer ruimte kunnen maken. In draf is het paard voldoende opwaarts, maar zou daar ook iets meer snelheid in het achterbeen mogen hebben. En ook iets meer te dragen mogen komen. Vandaar, vanwege stap en draf en beenwerk, wordt het van het paard vandaag geen ster. Nummer 32, Big Boy. No star today.
weten we van jou. Snel vertrekken, maar dan moet ik zo lang gaan rondje. Door. Tja. Doe de microfoon er toch. Nummer 31, gepaard met een edel hoofd. Een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar erg hellend. Lengte van het voorbeen is goed. Ook de stand van het achterbeen is goed. De stap van dit paard zou ruimer moeten zijn. Is wat beperkt. Mist er ook wel eens wat tact. Heeft er wat taktfouten in die stap. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou het achterbeen ook meer tot dragen mogen komen. Paard wordt vandaag geen ster. Nummer 31. No star today. Dat laatste toch? Ja. Laatste paard. Wij danken u voor de komst en de goede georganiseerde keuring. Tot de volgende.